Als dus een sanierende blauw bloed heeft, dan meest die zo'n paleis ben je. Als dit. Helaas, hun bloed is gewoon reed. Maar ik sta hier wel in het huis van de voorouders van uw koning. Koning Willem-Alexander. En dat in Jouwert, gewoon in Friesland. Want in Nederland wordt de koning gekozen op basis van familie. En die familie heeft dan dus, zoals de uitdrukking zegt, blauw bloed. En is van adel. Hé, maar Boukje, hoe zit het eigenlijk met je blauwe bloed? Nou Laura, uw blauwbloed werd helemaal aan de oorkant van de wereld dichter bij hem dan bij ons. Hij werkt namelijk in Engeland, in Buckingham Palace in Londen. En hij heet van King Charles III. De lijst van het koningshuis is het verschillende plekken hier in Nelson. We zijn nu in de Queen's Gardens, die maken binnen ter ere van Queen Victoria. Zeeland is een van de 13 landen die lid zijn van de Commonwealth. Ze zijn onafhankelijk, maar haar alle King Charles III als staatshoofd. Dus een koning hebben we zeker hier in Nieuw-Zeeland, maar het is heel anders als de koning die je hebt in Nederland. En de meeste mensen zijn meer bezig met hun cultuur dan met hun koningshuis. Wij gaan hier zeker wel koningen. En die koningen die hebben de laatste eeuwen een soort invloed gewoon op de Zuid-Afrikaanse geschiedenis. Nou is het net zo dat zij de baas binnen over Zuid-Afrika, want Zuid-Afrika had een president. Maar er wordt wel zeker naar ze luisteren. En ze hebben hun invloed op het juurdijstig Zuid-Afrika. We kennen hem wel. Nelson Mandela, dat is de meest bekende president die het vrije Zuid-Afrika gewonnen had. Hij is lid van de koninklijke familie. Zus me, waar aan je ook een koningen in Zuid-Afrika? Achter mij zag je hier een tjerken. En in de midden hier drie stom. Hier de adel, de koningen, hier de tjerken en de rest van het volk. Hele pottenmeesker. En waar zit het jild? Bij de tjerken en nog rieker wie de koningen. De adel, die gewoon gigantische kastelen bouwen. Weet je wat zo typisch is? Dan zie je boven op die heuvel een prachtig kasteel en onder Olialitse hoeskes. En dan moet je neigen, misschien met er één gezin in zijn kasteel, maar wel een hele protte gezin in zijn hoeske. Bepaald stuit kreeg je de Franse revolutie. Mensen gingen zo lilkeren, mensen gingen jermoe, mensen gingen geen eten en drinken meer. En tegelijkertijd, hier is mensen in dit kasteel, zitten te eten en te drinken, te feestvieren. Ze hingen het genoeg, koen het op. Ja, toen zeiden de mensen, hou eens even, dit is net eerlijk. Toen kwamen ze opstaan en bij een hele potte mensen van adel deermakken. En zelfs de koning kwam de guillotine om. En zo hadden ze dus in Frankrijk, juurtedij, geen koning meer. Dus in Frankrijk geen koning. Maar Jeroen, hoe is het eens in Amerika? Had je hem daar eigenlijk een koning? Nee, Amerika had zeker geen koning en die heeft ik nog nooit gehad. Sterker nog, dit land is ontstaan omdat ze afwonen van een koning. Amerika was eerst een kolonie van Engeland, van koning George III. Dat is de oerpaken van Charles, dat nou de koning is van Engeland en dus van Nieuw-Zeeland. Maar die koning, daar hier die Amerikanen net zo op, want ze moesten hem heel soort geld betalen en ze kregen er eigenlijk net zo'n soort van waarom. Dus bedachten ze, wij willen onafhankelijk worden, ons eigen land, zonder een koning. En dus had je hier geen paleis, geen kroon, geen Willem-Alexander, maar een president. Dat de mensen alle fjouwer hier op stemmen maken. En die president, die maakt hem aan alle regels houden, die kan net samen doen wat hij wil. Alleen nog de laatste jaren is er een heel soort ongehan in de Amerikaanse politiek. En de binnenmeesken die zeggen dat de huidige president, Donald Trump, hem steeds meer gedraagt als een koning. En dus hield hij meer op dit soort plakken, de politieke plakken van Amerika, protesten met de naam No Kings. En die protesten die binnen heel groot en toch het hele land in. Dus als zo'n 1976 doet Amerika onafhankelijk was, zeggen de meeste keren, wij hebben geen koning en wij willen geen koning hebben. Maar wiels binnen dus wel heel tijd meer mensen benauwd dat de president hem gedraagt als koning. En in Nederland is het krekkel om. Daar hebben we wel een koning, maar die is vooral symbolisch.
Toch, Laura? Ja, Jeroen, in Nederland hebben wij dus gewoon een koning. Maar die is niet echt de baas van het land, maar meer de vertegenwoordiger van het land. Dus, in gewoon landen hebben ze een koning. In gewoon landen hebben ze een koning maar 4 voet. En gewoon landen die willen helemaal geen koning. En ik zie je gewoon verder naar mijn. Waar mijn pleister gewoon reed wezen mij.